Frans Teunis, het is een tijd geleden dat we met jou hebben gesproken. Hoe gaat het? Ja, heel goed. Ik bedoel, de periode Schengen on the Gang, die blijft maar doorduren. Dat heb je vanavond weer gezien hier. Maar het gaat heel goed met mij. Ik heb een nieuwe album uit. We hebben clips opgenomen. Het gaat heel goed. Ik heb 5 jaar lang op de kermis in Volendam moeten optreden. Alleen van dit liedje. En dan kwam ik al die corrivee, Jan Smit, BZN allemaal. Ik kwam ze allemaal tegen. Ik was eigenlijk een stukje familie in Volendam vanuit Maastricht. Ja, dat siert. Dan weet je, als je in kroegen komt, de kermis, en ze zien je binnenkomen, gelijk Schengen on the Gang, of de orkesten die op de straat zitten te spelen, die komen dan, hey, kijk nou, Schengen on the Gang, hop, gelijk Schengen on the Gang. Ja, dat blijf je achtervolgen. Ik heb 23 weken langs genoteerd samen met Marco Borsato in de Megatop 100 gestaan. Ik heb 10 weken lang op nummer Nederlandstalige top 20 op 1 gestaan. Ja, en toen was er nog Rabo top 40. Stond ik ook op nummertje 4. En in de Megatop 100, de hoogste notering nummer 3. Daar moet Limburg ook trots op kunnen zijn. Ja, daar heb ik ook hele vele hoge onderscheidingen voor gekregen, moet ik zeggen. Ik ben benoemd als ereburger van Maastricht. Ik heb een onderscheiding van de koningin gekregen door het werk wat ik doe. Niet alleen voor mijn optredens, maar voor bejaarde mensen, gehandicapte mensen. Daar sta ik altijd voor open, 24 uur. Dat is eigenlijk een beetje mijn leven. Maar ik zou kiezen, als ik Nederlandstalig kon, zou ik dat best willen doen. Want, kijk nou naar TV Oranje. Ik zit iedere dag te zappen. En dan kijk ik altijd naar TV Oranje. En dan denk ik, en dan kom ik ook wel een keer voorbij. Of mensen uit Limburg die zeggen, hey, je was op TV Oranje. En dat doet je iets. Daar krijg je nou nog kippenvel van. En dat meen ik uit de grond van mijn hart. Zullen we zo meteen naar een clipje van je kijken? Ja, dat is leuk. En ze moeten hem aanvragen natuurlijk. Nog 1 keer terug in de tijd, 1995, met Schengen on the Gang.